mag hier, zeg maar. Of dat ze wel hele vrienden zijn. Maar ze gingen ook al foto's van achter maken met z'n tweeën en zo. En omdat ze hem allebei in pak zijn. En zo. Nee, ik denk echt dat ze samen zijn. Maar ze hebben geen I like the Ook precies even kort. Maar waarom zou je hierheen komen? Pak aan. Ik denk dat dit de winkelstraat is. Daar is een mooi. Oh ja. Oh, Wil je daar nu eerst? Ja, als het kan, want zeg maar, ik wil gewoon niet op mijn arm. No to je bio grad Kotrine iz Slovenske prestolnice Ljubljane, natančneje iz Prešernega trga. In končajmo tam, kjer se nahaja spomenik temu znamenitemu Slovencu. To je tole.